Hallo en welkom bij de Hobbyquiz. Hallo en welkom Bert en Joke. Ja, die Sven. En wat is jullie nieuwe hobby? Bijen. Ah, bijen. En hoe dat zo? Nou, dat komt omdat ik allergisch ben voor bijen, hè. Dus als ik gestoken word, Sven, ja, dat zwelt ze helemaal op. Als een ballon, echt. En ben je wel eens gestoken? Nee, gelukkig niet. Nee. Maar daarom weet ik wel alles van bijen, want je moet je vijand goed kennen, Sven. Goed, we gaan beginnen, jongens. Kijk naar de plaatjes en vertel mij bij of geen bij. Ja. Dat is een aardbei. Dat is geen bij. Ja, dat klinkt wel hetzelfde, maar het is iets anders. Goed. Yes. En deze? Dat is Savannah Simons. Maar dat is toch geen bij? Oeh, jawel. Ja, ze is van de politieke partij Bijeen. Och. Ja, dat is een partij voor bijen, denk ik. Goed. En deze? Oh, ah ja, dat is een bijzettafeltje. Dat is geen bij. Heel goed. Ja, ja. Zing een liedje met bij. Bij. Goed, volgende. Kon ik maar even bij je zijn. Heel goed, Bert en Joke. En hier is Tina met de materialen. Hey, Tina. Bert en Joke, jullie krijgen van mij 20 seconden om een bijenkast te bouwen. En jullie tijd gaat nu in. Ja, kom op. Hoe dan? Ja, ga zagen, man. Ja, ik ga ook zagen, Joke. Zelf zagen. Nee, ik ga timmeren. Oh, ga maar timmeren, ja. Ik ga timmeren. Hier nog. Nog 5 seconden. Blijf bij je eigen stuk. Nee, maar het schiet toch niet op? Nee. En de tijd is om. Bert en Joke, laat maar zien. Sven, we hebben hier een hele mooie bijenkast. Nou, kijk, dat is hartstikke leuk. Want hier kunnen dus miljoenen bijen in wonen. En die kunnen lekker honing maken. Ja, en die honing die gaan wij verkopen. Bert en Joke, jullie hebben alles goed. Ja! En jullie winnen een leuk bijzettafeltje met een bijpassend kleedje. Pak het maar aan, Tina. Oh, mooi. Ja, en dit was het weer. Dit was de Hobbyquiz. Tot de volgende keer. Dag, dag. Oh, wat een lelijk ding. Ja, maar die verkopen we gewoon op Marktplaats, hè? Ja, wie wil dat nou? We kunnen het beter op straat zetten, Joke. Maar maakt allemaal niet uit wie dat wil. Kom op, we gaan het gewoon verkopen. Ja, oké. Doei, Tina. Doei.